Een soort oranje publiek, justejoen in zwembad De Welle in Drachten. Wat dat ongeet is het een goede PR-stunt. Oranje spelen tegen de Braziliaan, nooit de oranje gekte op zijn hechtepunt is. Maar het gaat net alleen nog om reclame voor het waterpolo. Er wordt ook serieuze topsport bedreven. Brazilië had een topteam en Nederland is dwande met kwalificatie voor de Spelen in Rio. Trouwens, zonder de help van Vriezen. Nee, helaas geen Vriezen. Nog niet, moet ik zeggen. In Heerenveen zijn ze heel erg goed bezig. En de jeugdopleiding staat daar best wel goed. En er zijn allerlei nieuwe initiatieven daar om te verbeteren en progressie te maken. Dus ik verwacht op termijn wel een aantal Vriezen in de selectie. Van mensen die het net zo bekend binnen mooi waterpolo, een wedstrijd bestaat uit 4 keer 8 minuten zuivere speeltijd. Waterpolo is ook een fysieke sport. Het gaat er zo nu en dan hut on ta. En er willen een soort doelpunten maken. Nou ja, het is hartstikke leuk dat de mensen naar ons komen kijken. En dat is ook het leuke aan zo'n tour in Nederland. Je komt op heel veel plekken, heel veel verschillende mensen. En zo kun je als Nederlands waterpolo-team jezelf toch een beetje ook op de kaart zetten. En ik hoop dat we hier volgend jaar weer terug kunnen komen. De Braziliaan bin een maatje te grut voor Oranje. En daar moet je dus eens ek hoera als je de Braziliaanse topscorer interviewen mooie. Maar ja, een Braziliaan, nou in Nederland en het WK voetbal dat nou nog volop ondergang is. When I come back, I will be in Maracanã seeing the game, like the quarterfinals. But we are enjoying a lot, and Netherlands is like the second team because they are in Rio. They are going to the beach. They are like sharing the moments with the people from there. So Netherlands is our Brazil second team in the World Cup. Sympathie dus voor Oranje bij de Braziliaan. Al is er tijdens de wedstrijd neer van te vernemen. Nederland verliest met 12-8. Maar de sfeer is goed en het publiek reageert enthousiast. Eigenlijk bijna haast uitverkocht. Dus er is een enorme impuls voor vooral de Friese en het hele noordelijke waterpolo dat deze wedstrijd hier komen.